Steenbok, Capricorn. Welkom bij jullie jaarlijkse reading. De jaarlijkse reading voor Steenbok 2020. Ik ga je een klein beetje uitleg geven hierover. Dus er zijn verschillende steenbokken op de wereld. Er zijn verschillende readings op YouTube. Niet elke reading gaat resoneren met jou als steenbok. Dus daar wil ik eigenlijk alvast een klein beetje verduidelijking in brengen. Het is zo dat je echt je gevoel moet volgen. En dat ik werk met titeltjes. Dus als je je aangetrokken voelt tot de titel, dan wil dat eigenlijk al zeggen van er zit een grote kans in dat er iets in zit voor jou. Het kan zijn dat er 5 minuutjes van de reading voor jou zijn en de hele verdere reading niet. Het kan zijn dat heel de reading voor jou is. Check ook de readings van je maanteken en je rising sign, aangezien dat die soms meer kloppen dan je zonneteken. Misschien heb je geen goede reading met je zonneteken, maar zit al jouw boodschappen bij jouw maanteken. Er zijn zoveel ongelooflijke verschillende manieren. Dus het gaat over het zoeken van intuïtie. Met deze kaarten ga ik nu jullie thema van het jaar ontdekken. We zullen zien. Gaat vragen. Dus deze reading, het thema van het jaar voor de steenbok alsjeblieft. Zo mooi. Wauw. An invitation to connect. Heel duidelijk, ik krijg door. Jullie zijn de realisten van de zodiac. En misschien zitten er sommige van jullie aan het begin van jullie spirituele pad. Maar dit is eigenlijk een uitnodiging om met uw gidsen aan de slag te gaan. Dus misschien heb je de laatste tijd signalen gehad, veel dezelfde nummers gezien, rare dromen gehad. Het beginproces van er is meer. En dat is supermooi, deze kaart. Het is echt een uitnodiging van boven. Dus jullie zitten in een fase waarbij dat alles wat je dacht dat je kende, dat er is, maar er is nog zoveel meer. En nu ga je dat eigenlijk allemaal ontdekken. Dus wat gebeurt er in deze fase in 2020? Je gaat naar binnen kijken. Je gaat naar binnen kijken en je gaat zeggen, wie ben ik echt? En niet alleen dat, hè. Wat is echt? Wat is echt? Is mijn omgeving echt? Is mijn werk echt? Is mijn relatie echt? Ik denk dat jullie een beetje van jullie pad worden gerukt, om het zo te zeggen. En dat Spirit zoiets heeft van, kijk, het is tijd dat je ons gaat ontdekken. Het is echt tijd dat je ons gaat ontdekken. Ik denk dat jullie ook verschillende ingevingen krijgen, ideeën. We hebben hier ook Initiation by Air. Deze had ook de ram had deze ook. En dat gaat over, nogmaals, heel veel hier. Hier gaat er heel veel gebeuren. Uw hele wereld, de perceptie van wat jij dacht, verandert. Volledig. Dus je had kettingen die u eigenlijk vast hadden genageld aan de grond en je had één bepaalde routine. Je had één bepaalde soort dag die daar elke dag terugkwam. Je zat wat in een soort van een loop. En een achtbaan die eigenlijk blijft doorgaan zonder stoppen. En nu is er zo'n grote halt voor u. Wauw, steenbokken, jullie gaan echt een fase door van what the fuck. Dat is eigenlijk jullie. What the fuck? Dat is jullie main thema hier in 2020. Allemaal positief natuurlijk, hè. Dit gaat ook een beetje zwaar wegen, want er gaan heel veel veranderingen zijn voor jullie. Jullie crown chakra gaat echt enorm geactiveerd worden. Je gaat informatie krijgen langs alle kanten en je gaat zoiets hebben van, wauw, ik word hier in iets geduwd, letterlijk, geduwd. En ik laat mij gewoon zeggen dat als jullie de moed hebben om erin te stappen, dan gaan jullie zoveel rijker zijn dan je ooit was daarvoor. Het gaat hier echt over een nieuwe vorm van rijkdom vinden. Wauw, echt waar. Ik ga jullie kijken in de tarot. Tarot voor de steenbok alsjeblieft. Maar ik weet wel dat de steenbok echt een iemand is die dat structuur nodig heeft. Planning.
feiten, analyse. Als er iets misgaat op hun dag dat niet gepland was, dan is heel hun wereldje eigenlijk een beetje om zeep voor een paar minuten. Steenbokken zijn ook wel informatievergaarders en ja. Maar ik zeg het, zoek zeker ook je rising sign op en je maanteken, want ook die readings gaan voor jullie boodschappen onthullen. Hè? Maar voor jullie steenbokken, het gaat echt stevig zijn. Het is eigenlijk een beetje zo een geheime deur. Een geheime deur. Oké, voor de steenbokken. De steenbokken. Tarotwise 2020 voor de steenbokken. Oh my god. Ten of cups. Ten of cups. Seven of... Oh, ja. Yeah. Oké, het gaat hier eigenlijk over dat je... Je wilt iets compleet nieuw. Je hebt een verlangen naar iets. En je gaat alles eraan doen in 2020 om dat te bereiken. Je gaat jezelf onderscheiden van de rest. Je wilt onderzoeken wat u uniek maakt. Zodat jij uw Ten of Cups, uw eigen rijkdom kunt gaan creëren. Scherpstellen. Dus je bent eigenlijk momenteel juist een deur doorgegaan. Daar is een hele grote trap. En er zijn kei veel opties. En uw innerlijke vraag rust in het feit van welk van die opties is voor mij weggelegd. Kijkende naar wie ben ik, hoe verschil ik van de rest, hoe kan ik uniek zijn op mijn manier. Er ligt ik voel een hele droevige energie binnenkomen, omdat het voor jou heel veel slapeloze nachten vergt. En oh my god, de hierophant valt hier eventjes uit. Dat wil eigenlijk zeggen dat jij van hoger af echt bent geduwd om deze... Hoe kan je? Om dit proces eigenlijk... Je wordt eigenlijk gedwongen van bovenaf om in je eigen innerlijke doos te gaan kijken. In je eigen innerlijke bibliotheek. Alles in het verleden. Waarom heb ik stappen gezet toen? Had ik andere stappen moeten zetten? Had ik hier dan nu niet gestaan? Had ik. Dat hoor ik heel hard. En de doos gaat voor u heel confronterend zijn. Je gaat eigenlijk uzelf bekijken met een vergrootglas. En net omdat je meer wilt dan dat je op dit moment hebt. Omdat je dit wilt. Ten of Cups. Oké, ik ga eventjes erdoor gaan. Ja, voilà. Heel, heel mooi. Je hebt Page of Swords in reverse. Je hebt lange tijd jezelf iets... Doorgegaan. En nu komt daar een halt aan. Omdat jij nogmaals... En dat is omdat jij klare taal nodig hebt. Het pad waar dat je op zat... Ik ga het eventjes proberen dat ze mij het mooi laten zien. Je bent aan het wandelen door een bos en je hebt je normale routine. Hè, zoals ik dat straks zei, want dat komt wel heel hard door. Je hebt je normale routine en ik zie een bos. En je bent aan het wandelen... En op een bepaald moment beseft je, hey, ik kom hier nu al voor de duizendste keer voorbij, maar die tunnel, of dat gat daar, achter die boom, had ik nog nooit gezien. Nu merk je die op. En nu komt er een nieuwsgierigheid van, wat is dat? Wat als ik daar naartoe ga? Wat is daar? En eigenlijk ben jij een beetje nu Alice in Wonderland, die daar rare drankjes probeert, en groot wordt en terug klein, en een... Ik zie een wirwar van
emoties en eigenlijk duikt jij in dat gat. Dus you're going down the rabbit hole. En dat wordt meteen de titel van deze video. You're going down the rabbit hole. En heel, dus het is van bovenaf gestuurd, maar je hebt het heel bewust gedaan, in de rabbit hole gedoken. Omdat je voelde dat het tijd was. Omdat je nood had aan een beetje nieuwigheid, uitdaging vooral. In reverse, ik was vergeten. Onderliggend, hier ligt zoveel verdriet en angst. Oh. Kijk gewoon. Allee. Five of Swords is een van de meest angstige, paniekerige, droevige kaart dat je kunt hebben. En dat is de onderliggende energie van die nieuwe waarheid eigenlijk. Nog verduidelijking hiervoor alsjeblieft, voor de steenbok. Ja, opnieuw. Ace of Swords, ja. Er gaat een hele... Een nieuw begin. Totaal nieuw. Iets dat je niet had zien aankomen. Of jawel, nee, dat is niet waar. Je had het wel zien aankomen. Maar het is zo overweldigend allemaal. En onderliggende energie. Opnieuw, Five of Swords. Het moet. Ik hoor het moet. Het moet. Misschien is dit iets dat je zelfs tegen jezelf zegt. Het moet. Misschien is iemand anders tegen u komen zeggen, het moet. Het zijn uw gidsen die zeggen, het moet, maar iets moet. Waarom? Omdat je daarna gaat kunnen opnieuw gelukkig zijn en vieren. Four of Swords is de kaart van celebration. Opnieuw geluk vinden. Sociale gatherings. Ik voel heel hard dat je nieuwe mensen gaat ontmoeten. Je gaat nieuwe mensen in je omgeving hebben die je mee in dat rabbit hole dingen gaan begeleiden. Die je gaan verstaan op die nieuwe vibratie. Dus je gaat nieuwe mensen. Ik zie heel veel nieuwe mensen. Heel veel opnieuw informatie dat uw kant op komt. En het gaat zoveel zijn dat je af en toe je moet terugtrekken om alles te laten bezinken. Oh. Je zit een beetje in wanhoop. We hebben Justice en we hebben de Devil. Oeh! Ja, die sprong er juist al uit. Het is heftig. Eigenlijk, met dit pad op te gaan, de rabbit hole, wat gaat er gebeuren? Je gaat ontdekken dat er een paar giftige kanten zijn aan jezelf. Een bepaalde zelfsabotage. Die dat ervoor gezorgd heeft dat je dit nu moet doen. Eigenlijk, hè? Laten we het zo zeggen. En je kijkt terug naar het verleden. Je kijkt terug naar het verleden en je denkt... Juist of fout. Heel veel rechtvaardigheidsgevoel of u moeten verantwoorden. Deze is wel heavy. Je hebt echt zin om een gat weg te kruipen. En je zit al in een gat. Maar je zou het liefst van al zo klein mogelijk zijn. Het is alsof er zo'n energie boven je hangt. En je kunt niet weg van die energie. En die energie dwingt u om keuzes te maken. Dwingt u om binnen in jezelf te gaan kijken. Want die energie is eigenlijk puur het universum dat u in de juiste richting stuurt. Maar het is voor u, steenbok, enorm wikken en wegen. Wat gaat eruit komen? We gaan even... Wat gaat hiervan komen? The initiation to connect. The invitation to connect. Initiation by air. Wat gaat er gebeuren in 2020? Vertel ons wat er gaat gebeuren. Wat gaat er op het pad komen van de steenbok? Oh ja, heel goed. Oh my god, Ace of Wands, jongens! Ace of Wands.
Ace of Wands in reverse, Two of Coins, Ten of Wands in reverse. Oké, het nieuwe begin dat jullie zelf heel lang hebben tegengehouden. Ga eindelijk zijn dingetje beginnen draven. Dus in je rabbit hole ga jij kleine stapjes vooruit zetten. Want je moet uit die rabbit hole geraken. Je kunt daar niet blijven zitten. Hè? Dus je moet eruit. En je bent aan het nadenken, hoe kan ik eruit geraken? Je bent heel veel aan het nadenken. En dit weegt u zo zwaar. Maar dat is, er komt een totaal einde aan. Wat er gaat gebeuren is dat je een totaal nieuw begin gaat hebben. Je gaat een nieuwe manier van passie vinden, een nieuwe manier van inkomsten, een nieuwe manier van wezen, een nieuwe manier van zijn. Je hebt letterlijk, zoals de afbeelding het mooi toont, hoe ga ik het mooi uitleggen? Je bent eigenlijk een leeuw dat aan het dansen is op een bal. Of zo'n beer op een bal in een circus. Dat is het ding dat je krijgt. En je probeert mooi op die bal te blijven. Want als je valt, nee, dat gaat niet. Hè. Ik moet deze onder controle houden. Ik wil niet dieper vallen, dat voel ik heel hard. En op een bepaald moment... In uw fase, in 2020, gaat jij die bal zo perfect controleren. En ga je gewoon, links, rechts, nog een kuntje erbij. Hop. En je gaat een nieuwe kant van jezelf ontdekken, waarvan je dacht, oh my god, why the fuck heb ik niet eerder in dat rabbit hole gesprongen. Oh, dat is zo mooi. Ten of Swords gaat gedaan zijn. Die zware last gaat niet meer voelen als een zware last. We gaan erdoor. We gaan er even mee stoppen hier. Ik ga vragen aan het wijsheidsorakel wat dat zij te zeggen hebben over deze fase 2020. Het gaat niet simpel zijn. We gaan echt kettingen moeten doorbreken. Die kettingen. Voilà. Flexibiliteit. Oh, kei mooi. Eigenlijk flexibiliteit reverse wil zeggen dat jij zo moeilijk te... De flexibiliteit kaart zegt letterlijk, jij werd zo moeilijk om een vat op te krijgen dat ze van boven een drastische energie op je ben afgestuurd om u flexibeler te maken, om u meer op uw hoogste pad te krijgen, om u meer in verbinding te krijgen met uw hogere zelf. Flexibiliteit in reverse. Nog één. Vernieuwen, jongens! Vernieuwen! Zie je dat? Alles in brand steken. Alles wat je ooit kende. Het is alsof je... En het ding is, wat ik heel hard voel, is dat je zelf, dat je zelf de brand hebt aangestoken. Ik voel heel veel bewustzijn in deze vernietiging. Vernietiging. Vernietiging wordt vernieuwing. Je bent een nieuwe wortel aan het planten dat een prachtige boom gaat worden. Echt waar. Nog eentje alsjeblieft, voor Steenbok. Innerlijk weten. Oh, innerlijk weten en flexibiliteit, zeggen ze, moet ik in reverse. Ik moet die voorlezen. 34 en 19. Nee, 43. Ik ga eerst 19 lezen. Die kwam natuurlijk als eerste. 19. Wanneer jij of een ander je te rigide of star blijft opstellen, dan kom je niet verder en ontdek je dat je in een welis mythes situatie komt. Laat het los. Open je hart en je geest. En kijk of een soepelere benadering je een beter gevoel geeft. Koppigheid zorgt voor strijd waarbij alleen maar verliezers zijn en geen winnaars. Kun je een manier ontdekken die voor beide gunstig is? Ontmoet elkaar in het midden. Spirit is een goede mediator. Dit is echt Spirit die je stapje en stapje dichter wilt brengen naar hem, het, haar, naar boven toe. Het gaat hierover echt van niet vechten. Het is toch al te laat. Niet vechten. Niet vechten. Gewoon laat het begaan. Het is zo mooi. Die toren die ineenzakt.
Ontmoet elkaar in het midden. Jij een beetje, spirit een beetje. Ja, vandaar die invitation to connect, hè. Oh, dat is echt zo mooi. Het is allemaal zo moeilijk, ik weet het, hè. Ik ben zelf een heel moeilijke fase doorgegaan. Maar het einde is zo mooi, die nieuwe jij. En soms moet je echt letterlijk in de put geduwd worden om daaruit te komen. Om te zien hoe sterk dat je eigenlijk bent. 43 was het, hè? Ja, oké, luister goed. Je bent te empathisch en moet weer met beide voeten op de grond komen. Neem een beetje afstand. Je bent hooggevoelig en psychisch uitgeput. Het betekent dat je je weer moet opladen. Stel je grenzen voor wat betreft je energie. Neem een zoutbad, maak je geest leeg en kom weer tot jezelf. Je moet niet te open zijn. Je kunt je zelfbescherming snel genoeg weer loslaten. En voor nu moet je alleen maar voor jezelf zorgen en zeggen, ik hou van mezelf. Het is tijd om nee dankje te zeggen tegen mensen die je leven uitputten. Hoe goed voelt dat? Dus dat gaat eigenlijk over innerlijk weten in reverse. Het is ook een beetje van, je wist dat al, hè? Je wist dat dat ging gebeuren ergens. Het gaat al een nudge, een feeling. En nu ligt het daar op tafel en eigenlijk heb jij zoiets van, ja, ik weet het. Ja, ik weet het. Eigenlijk heb je zo een I told you so gevoel voor jezelf. Alsof jij tegen jezelf zegt I told you so. Hè? Alles wat ik hoor, probeer ik gewoon te verwoorden in mijn eigen woord. Hè? Soms is het helemaal zelfs verwarrend voor mij. Maar hoe dat ik het ook uitleg, dit komt bij u binnen. Omdat dit bij u moet binnenkomen. Je zult dit snappen. Dan gaan we naar de engeltjes kijken, wat de engelen te zeggen hebben over uw situatie. Die steenbokken toch, hè. Ze hebben hun eigen put gegraven. Ik zie een steenbok echt graven, draven, door, vechten. En eigenlijk zeggen ze van boven, niet vechten. Niet vechten. De engelen zeggen, oh, heilig beenchakra, basischakra. Dat wil zeggen dat je extra gevoelig aan het worden bent voor allemaal verschillende mensen om je heen, situaties, voeding zelfs. Zelfs je DNA is aan het veranderen. Dus wat je misschien vroeger at, lust je niet meer of reageert je minder goed op. Zelfs dat je nu in deze fase misschien een bepaalde muziek aan het luisteren bent die je verlichting biedt of gelukkig maakt. Er zijn veranderingen aan het plaatsvinden, niet alleen in je omgeving, maar ook innerlijk echt in je DNA. Dus ja, nog alsjeblieft voor de steenbok. Wauw, het zijn er veel, hè. Oké. Opnieuw, hè. We hebben juist hier die kaart van innerlijk weten gehad. Ik wil eventjes laten zien hoe fel boodschappen altijd blijven doorkomen. En we hebben nu luisteren naar je intuïtie. Hè? Je bent een indigo en je bent een lichtwerker. Dit is een energie, is een tweede energie. In de zin om maar te zeggen van alle zielen die naar aarde komen, heb je lichtwerkers. Tussen deze steenbokgroep zitten ook lichtwerkers. Dat zijn echt mensen die ook service gaan bieden op aarde aan anderen. Dus het kan zijn dat door in het rabbit hole te springen, dat uw gidsen u ook willen zeggen, dat is voor een bepaald groepje steenbokken maar, hè, van jij hoort ook mee te helpen om de aarde in vibratie omhoog te doen gaan. Dus zoek uw eigen licht op, zodat je daarmee anderen kunt gaan helpen. Je gaat ook lesgeven of je gaat... Ik zie iemand voor een bord staan. Ik zie mensen die samenkomen, mensen die lachen. Ik zie... Mensen die hetzelfde pad bewandeld hebben als u, dat je die kunt helpen. Ik zie u andere mensen helen met uw woorden, met uw innerlijke licht. Dat is echt super simpel, want je bent een indigo-kind, je bent hier voor een reden, lichtwerker. Dat is een heel specifieke groep. En degene, als ik dit nu zeg, en jij voelt dat, dat is voor jou. Visualiseer succes is puur
om te zeggen van hoe moeilijk het nu ook is, als jij weet dat het goed komt en je begint plannen te maken, visualiseer dan dat dat allemaal al goed komt. Visualiseer en voel die dankbaarheid achteraf voor het project dat gelukt is. Maak een moodboard, creëer uw nieuwe realiteit, want je moet zo zwaar een oude realiteit gaan achterlaten dat je maar snel begint. Dat is eigenlijk wat... Hier, oh my god, wat zeg ik? Ik ben hier bezig over teaching en hier, workshops en cursussen, letterlijk, die liggen ondersteboven. Dus ik heb hem niet kunnen lezen. Workshop en cursussen, hè? Het bezoeken en zelf geven van lezingen is een deel van je spirituele pad en levensdoel. Voel je vrij om lessen te geven en lessen te leren. Ja, dit is een zware les voor u en je gaat daar echt veel uithalen. Wat gaan we doen? Oké, surrender. Overgeven. Waar moet jij je als steenbok aan overgeven? Waar moet jij je als steenbok aan overgeven? Aan de deze. Surrender low self-esteem. Je denkt dat je het niet kunt. Je denkt dat je geen succes gaat hebben, dat je ideeën maar stom zijn. Set an intention to identify and release any remnants of low self-esteem. Dus, als je het kunt loslaten, daarvan, ik kan het niet. Oh, hier. Surrender negative thinking, jongens. Zo, lage energie. Jullie zitten zelf in een enorm lage energie. Surrender your need to always be right. Give others the gift of letting them be right. Be yielding. This will help resolve conflicts and improve your relationships. Ik denk dat je veel discussies gaat hebben de laatste tijd. Discussies met andere mensen over je situatie. En je gaat je onzeker voelen. En andere mensen gaan misschien iets zeggen wat jij niet leuk vindt. En diep van binnen weet je misschien, ik ben wel fout en durf je het niet toegeven. Ja, surrender your fear of intimacy. Ook opnieuw, this is compassionately identify and begin to release any patterns that stop you from opening your heart. Dus opnieuw u durven openzetten voor alles wat op u afkomt. Voor sommigen van jullie gaat dit over de liefde echt. En zit er ook iets... Zijn er mensen met een bepaalde hou vast aan een gebroken hart? 2020 gaat dat gedaan zijn. Daarmee vragen ze van boven, stel u ook emotioneel terug open. Je zat vast. Stel u emotioneel terug open. Er komt iets nieuw. Door dit rabbit hole door te gaan, ga je ook mensen tegenkomen die hetzelfde hebben meegemaakt. En je gaat daar misschien een prachtige verbinding met iemand kunnen maken. Fear of intimacy, zeker uw hart openstellen. Uw hart openstellen. Oké, dus... ik kan blijven gaan, hè? Ik kan blijven gaan. We gaan eventjes kijken naar de goddess. Welke godin is bij jou op dit moment? Heel belangrijk. Welke godin zal jou bijstaan in het proces? De steenbokken. Oh my god. Abundanita, prosperity. The universe is pouring abundance out to you. Be open to receiving. Dit wil eigenlijk zeggen, dus de godin, Abundanita, staat voor rijkdom. En het gaat erover dat jij misschien denkt van, mij gaat dat niet lukken. En er is niet genoeg voor iedereen. Ik ga falen, ik voel veel faalangst. En eigenlijk gaat zij je steunen en ze gaat zeggen, nee, jij verdient dit. Jij verdient dit, jij bent een harde werker, jij verdient dit. Het is niet omdat je nu vast zit dat alles gaat fout lopen. Je zit vast om hier positief uit te geraken. Je zit vast om prosperity, om geluk, abundance, liefde naar je toe te kunnen trekken. Be open to receiving. Daarover gaat ook dat... Dus dat zijn twee groepen hier. Die fear of intimacy, dat gaat over een deel van jullie steenbokken voor de liefde echt. En voor andere mensen gaat het echt puur gaan over je hart openzetten voor een compleet nieuw begin van alles wat niet met liefde te maken heeft. Hè. Je carrière, je familie, naar het buitenland gaan... Er gaan kansen, er gaan dingen op je afkomen en je moet beseffen dat dat echt van boven gestuurd is. Je gaat voelen dat als die kans er is, dat je die moet nemen. Mijn batterij gaat uit. Excuse me. Oh ja, voilà. Dus je gaat het voelen. Dat
daar gaan we mee eindigen. Dan ga ik nog eventjes vragen aan Kuan Yin. Kuan Yin is de godin van het lijden van de mens eigenlijk. Is een van mijn favoriete godinnen. Allee, dat klinkt nu wel heel raar. Maar ik bedoel daar maar mee dat die is een alleswetende godin. En zij neemt het lijden van de mensen in haar op en maakt van donker licht. Kuan Yin zorgt ervoor dat ik u kan vertellen, voorlezen wat erop staat. En dat is een samenvatting eigenlijk van deze hele reading. Kuan Yin voor de steenbok. De steenbok down the rabbit hole. De zegeningen van het maanmeisje en onthul de schoonheid van de pauw. Eventjes mooi scherp stellen. Kijk hoe mooi. Oké. De schoonheid van de pauw is adembenemend. Jij bent ook heel mooi. Je bent een prachtig goddelijk wezen met een hele mooie geest die de kunst verstaat om te creëren. Je bedoelingen, besluiten en vooral je woorden worden nu krachtiger. Geniet van het verstandige gebruik van deze groeiende creatieve potentie om de uitdrukking te geven aan de schoonheid die jij in jou hebt. Terwijl je nu de goddelijke zegen vraagt voor al je plannen, je projecten en je uitspraken. De laatste, het maanmeisje. Ze brengt je nu veelbelovende berichten van voorspoed en overvloed. Het universum probeert door jou te vervullen, te herstellen en te creëren. Sta jezelf toe om te ontvangen waarvan je dacht dat het niet mogelijk was. Abundanita, open to receiving, the universe is pouring abundance out to you. Opnieuw, herhaling. Sta jezelf toe om te ontvangen waarvan je dacht dat het niet mogelijk was, door je hart nu met dankbaarheid open te stellen. Open stellen. Hier, uw hart openzetten. My god, ik hou van readings. Laat de zegeningen van het goed geluk van het geliefde maanmeisje Kuan Yin nu gemakkelijk in je leven stromen. Daarom kreeg ik dat visioen van die steenbok die aan het draven is, maar die raakt nergens. Laat het los. De rabbit hole is iets waar je inspringt en je gaat vallen. Je gaat er niet vasthouden en proberen. Je moet toch naar beneden. Dus je gaat gewoon gaan. Je gaat gewoon gaan. Je moet gewoon gaan. Je moet gewoon gaan. Oké, daarmee zal ik eindigen. Ik hoop dat jullie hier iets aan hadden. Jullie mogen altijd een mooie reactie achterlaten als het resonate. Heel erg bedankt. Heel erg bedankt. En veel succes in 2020. Ik heb ook een boek geschreven en daar wil ik graag een klein beetje uitleg over geven. Het is een spiritueel beginnersboek. Ja? Jouw weg naar het licht. Het gaat over de basisprincipes van spiritualiteit. Het is 87 pagina's lang, dus niet zo heel lang. En ik heb het met heel mijn hart geschreven. Het zijn echt basics. Maar ik heb er heel veel liefde in gestoken en ik hoop dat het jullie kan op weg helpen. Want het is niet simpel. Er is zoveel informatie en ik heb het gewoon beknopt, eventjes samengevat. En ook mijn eigen ervaring gedeeld en gesproken vanuit mijn eigen ervaring. De link zal ik hier in de subscription box zetten. En that's it. Verder hoop ik dat jullie subscriben en deze video liken, delen, sharen. En dat jullie gewoon een mooie ziel zijn in mijn community van spiritualiteit. Dus veel liefde en veel licht. Mwah.